In de vakantie binnen de squalen dicht, maar Sport Friesland docht de gymsale iepen. In de gemeente Downtown en wat is het Friesland kiest van 23 tot 24 februari terjochten bij verschillende gymsalen. We zijn bezig met een beweegfestijn voor eigenlijk alle groepen. We hebben de peuters, de groep 1 en 2. Zo net hebben we groep 3, 4, 5 gehad en nu hebben we groep 6, 7, 8. Nou, om toch in de vakantie de kinderen een mogelijkheid te bieden om wat sportiefs te doen, activiteiten te doen en niet dat ze de hele tijd thuis zitten. Ik vind gym altijd heel leuk. Ja, want je bent aan het bewegen en dat is sowieso leuk. Maar in mijn punt, de tijd gaat viesten te hut als het naar die zin haast. Nou, De tijd gaat zo voorbij. ja, ik vind het wel jammer, want het duurt maar een uur, dus dat is wel jammer. Hiervoor waar het groot uitpakt, maar dit hier is er een oren onpak. En dat met een goed resultaat. Dit is de eerste keer dat wij dit doen. Normaal deden we het in een grotere setting, maar we merkten dat de dorpjes dan toch een beetje achterbleven. Wij zijn heel blij, want we zijn nu met 30 man. De andere groepen waren ook 2 keer 20, dus dat hadden we eigenlijk niet verwacht. Gaan kinderen hier ook heel blij weg? Met een glimlach, zeker. Ja, daar gaan we voor en dat zien we ook zeker gebeuren. Ja.